Ja, en als je misschien de afgelopen weken naar de tv hebt gekeken, dan heb je hem gegarandeerd gezien. Wie chef-kok de 12 provincies. Topchef de 12 provincies, dat moet ik zeggen. Dat andere is wel heel wat anders. Want ja, Erik Wijnhoven, die was deelnemer samen met Ron. Samen Ron. Dicht bij ons provincie te vertegenwoordigen. Ja, met z'n tweetjes nog, hè? Gisteren was het heel erg spannend. Maar vanavond... Ja, vandaag weten we of dat we in de finale zitten, ja of nee. Ja. Dus heel spannend. Ik zou zeggen, kijken. We moeten wachten tot vanavond. Maar... Ja, ik zeg niks. Nee, je mag ook niks zeggen. Maar Nee. Erik, waarom heb jij je opgegeven in dit programma? Nou, als eerst had... we hebben met 3 broers meegedaan. Als eerst had Frank zich opgegeven. En die zei, ja, geef je toch ook op. Ik had zoiets bij mijn eigen van, ja, waarom ook niet? Tuurlijk, ik heb eigenlijk waarom ook niks te niet? verliezen. Het lijkt me gewoon wel leuk om een keer mee te maken. Dus vandaar dat ik me ook opgegeven heb. En toen heb ik eigenlijk de jongste nog even opgestookt om ook mee te doen. Maar ja, dat vind ik dan wel leuk. Hè? Met 3 broers gaan jullie de uitdaging aan. Topchef de 12 provincies. En dan ben jij degene die er bovenuit stijgt en nog altijd in de race zit. Hoe is het met de familiebanden? De familieband is hartstikke goed. Maar ja, ik had het zelf van tevoren nooit verwacht. Never dat ik zover zou komen. In de voorrondeweek, zeg maar, dus waren we bij Beluga. En toen had ik eigenlijk zoiets, ik heb bereikt wat ik wou bereiken. Ik vind het prima. Ja. En op het einde dan ga je zelf door. En dan ten koste van Frank. En dat vond ik eigenlijk wel een beetje sneu voor hem. Maar je had wel al ervaring in de horeca, Ja, hè? ik heb tot een jaar of 4,5 terug heb ik gewoon in de keuken gewerkt. Op chef geweest op verschillende plaatsen. En toen ben ik bij het partcentrum van mijn tante gaan werken in Venray. En daar kook ik en daar geef ik dansles. En, Geef je dansles? Ik doe het Dus gelijk. ook in de keuken? In de keuken sta ik ook wel te dansen, ja. Dat is wel jammer dat je Ron daarnaast je hebt, hè? Ja, ik had liever dan natuurlijk een leuke vrouw doe je naast dan me ook gehad. een dansje? Maar hoe is de samenwerking met Ron en jou? Dat ging perfect. De samenwerking ging echt perfect. Je zegt Net ging als- perfect? Gaat Ja? nog steeds perfect? Ja, dat gaat nog steeds- sorry, ik praat de verleden tijd, Nee, want maar het is ik probeer opgenomen. natuurlijk wel erachter te komen hoe het vanavond gaat zijn. Nou, vanavond, Ja? ik moet het vanavond Ja? van Ron hebben, laat ik het zo zeggen. Je moet het vanavond van Ron hebben. Ja. Maar, je zegt de samenwerking is oké. Maar als jullie dan vanavond winnen, dan ga je individueel door. Dan gaan we individueel, ja. Ga je hem dan missen? Of zeg je, nu ga ik echt mijn eigen krachten laten zien? Nou, het voordeel is dan, als je dan zelf een hele grote fout maakt, waarvoor je eruit vliegt, dat het jouw eigen schuld is. En de andere natuurlijk ook, dus niemand de schuld kan geven. Ja. Maar zo ben je toch niet? Nee, maar ja, het is dan gewoon, je bent collega's tot aan dan. En dan lijkt het mij zo dat je dan een keer concurrenten van elkaar bent. Ja, het is zo spannend, hè? We moeten gewoon afwachten tot Dus gewoon even vanavond. afwachten. Ja, nee, je Ik zegt zeg echt eigenlijk niks, niks. hè? Potverdorie, Erik, maar we gaan vandaag koken. Jij kwam me Ben helpen, begreep ik? Ja, ik kom je helpen. Hallo, ik ben Ron vandaag. Jij bent Ron vandaag. En niet boos zijn op mij als er niets fout gaat, hè? Maar heb je ook anders gaan koken na jouw deelname? Ben je nu anders over koken gaan denken ook? Ja, ik heb tijdens dat ik door was natuurlijk, als voorbereiding op de halve finale ben ik bij 2 bedrijven in de regio ben ik soort stage gaan lopen. Ja. Sterrenzaak en een bijna sterrenzaak. En daar heb ik natuurlijk wel wat geleerd van de opmaak van tegenwoordig. Want ja, 4 jaar niet in de keuken is 4 jaar ook eigenlijk missen hoe dat er op dit moment weer gekookt wordt. En dan zijn weer nieuwe dingen en het moleculair koken zit erbij. En het is gewoon allemaal, ja, Het wat meer Het moleculair koken is eigenlijk iets anders proeven dan dat je eet, hè? Of Nou, heb niet ik dat altijd. verkeerd? Je hebt verschillende producten op vaak op plant- of dierlijke basis. En daar kun je een bepaalde structuur mee aan iets geven. Bijvoorbeeld agar. Agar is een heel bekende. Dat is, Ik ken het niet, van, maar ja, dat zal van wel... zeewier gemaakt. Oh, En oké. dat is een bindmiddel. Maar het mooie ervan is, gelatine, als je dat warm maakt op 20 graden, dan smelt die weg. Agar kun je tot een graad of 60 verwarmen. Dus je kunt daar een warm iets mee creëren. Oké, nou ja, het klinkt allemaal, ja, maar daarom ben jij de Het professional, komt daar heel hè? nauw bij dat je het heel goed afweegt. En dat zul je ervan terugzien. Maar wat gaan we vandaag maken? Ja, Nou, we gaan vandaag het blijft maken. gewoon spannend, Ja, het blijft Erik. spannend. Ik geef af en toe een keer een hintje, maar voor de rest. Nou, dan ik moeten we verklap het heel niks. erg goed opletten. Heel goed Ik hou opletten. mijn oren helemaal gespitst. Ik moet zelf ook een beetje opletten, dat ik niet alles verklap natuurlijk. Wat gaan we maken? We gaan Want maken het is wel heel belangrijk. Ik wil wel even zeggen, je kan 25.000 euro winnen. 25.000 euro. 25, zie je al uit als een rijk man? Ja, de auto is al besteld. Oh, oké. Nee. Hebben we allemaal niet gehoord. De zalm. Maar Ja. wat gaan we nog meer maken dan zalm? We gaan cannellonis maken van de zalm. gevuld Cannelloni, met, dat zijn die rolletjes, dat hè? zijn die rolletjes, normaal van pasta, maar ik gebruik in plaats van de pasta gebruik ik dadelijk plakjes zalm. Oké. Die gaan we vullen met de moes van asperges.
En daar gaan we wat asperges bij zoetzuur maken. En dan heb ik hier van alles om het mooi aan te kleden. Natuurlijk kappertjes. Het klinkt heel culinair. En ja, we gaan het straks proeven, maar ik wil nu iets doen. Ja, nou, ik zou Ik heb zeggen... je al gezegd, ik ben niet zo'n hele... Nou, dan denk ik, ja, dan laat ik je mooie asperges schillen. Ik kan wel dansen, anders gaan we Anders daar maken een we gewoon een cha-cha-cha dansje. doen. Asperges schillen. Ja. Oeh, daar gaat het al fout. Dan gaat het al fout. Die gaan we Nou, het pakken. beste is natuurlijk als je ze plat mogelijk houdt. Plat mogelijk. Ja, want dan kunnen ze niet breken. Als je Van ze- boven naar beneden, Van boven hè? naar beneden, ja. En dan inderdaad volledig de schil eraf. Ja, want ik hoorde laatst van In de onze... tussentijd ga ik de zalm snijden, vind je het goed? Ja, tuurlijk. Ik hoorde laatst van onze kok, Ja. Jo Vaassen, die op woensdag hier is, dat het altijd als kok zijnde heel moeilijk is om een asperge te laten schillen door iemand anders, omdat dat gewoon heel secuur moet gedaan worden. Ja, Is dat zo? dat klopt. Dus ik hou ook een schuin oog op wat je doet. Oh joh, maar dit komt helemaal Nee, ik hou het goed. gewoon goed in de gaten. Hè. Maar Ja. inderdaad, er zijn genoeg bedrijven die verkopen ze geschild. Ook bij de supermarkt zie ik ze wel liggen. Maar ik pak ze toch altijd gewoon vers van de boer en mooi ongeschild. Dat werkt gewoon, vind ik het fijnste. En ja, Ja. op een gegeven moment heb je er een bepaalde handigheid in natuurlijk in het schillen. En dan gaat het ook vrij snel. Nou, die handigheid begin ik al te krijgen, want het schiet al aardig op. Ik heb Kijk. er één. Maar wat ben jij aan het doen? Nou, ik ben de zalm, ik probeer zo groot mogelijke plakken te maken. Dat ik daar een mooie rollen van kan maken met de moes erin. Ja. En dan, ja, even lekker snijden. Ja, dat zeg je heel makkelijk. En wat hebben we, voor de dames en heren thuis, ik weet niet of je alle ingrediënten al gezien hebt, of je de ingrediënten Lies al gezien hebt. Want we hebben zalm, asperges. Zalm, asperges, room staat nog in de koelkast, Room. want anders kan ik hem niet opkloppen dadelijk. Ik heb een beetje saffraan, ik heb foelie, kappertjes, suiker, citroentje voor het zuurtje. Dat hebben we ook weer geleerd bij Topchef. Ja? Ja, Wat heb je? ja, nou, ze willen graag overal een zuurtje in. Oh, is dat zo? Ja, maar dat zou ik Ja. ook nog wel kunnen verzinnen. Ja, nee, maar ja, ja, je leert op die manier leren. Als je dat natuurlijk geleerd ook. hebt al die weken, dan had ik je ook nog kunnen zeggen dat Ja. dat zuur was. Nee, overal een zuurtje in bedoel ik. Oh, Dus overal oké. heel veel met een klein beetje citroensap of een beetje citroenrasp. Oké, nou ja, ik hoor het al. Je kan beter rondage hebben dan ik. Even kijken. Al die asperges doen, oké. Nou, dat hoeft voor mij niet allemaal te doen hoor. Wat is het allermoeilijkste van dit gerecht om te doen? Wat is het allermoeilijkste? Het moeilijkste is eigenlijk dat je de moes, dat je de slagroom dadelijk opgeklopt hebt. Ja. En dan die mengt met de, kijk, met de asperge coulis, om zo maar te zeggen. En dat die de goede temperatuur heeft. Want anders Asperge coulis. ja, we gaan dadelijk... eerst gaan Termen we- worden er hier doorheen gegooid. Ja. we schrijven het gewoon even aan de kant. Ja, Dan gooien we even lekker weg. huppakee. Ja. Wordt niet gebruikt? Dus de schillen gebruik ik vandaag niet, nee. Oké. Maar dat hoor ik wel vaak, hè, dat dat wel gebruikt wordt voor Ja, sausjes voor of soep andere zou ik dingen. zeker schillen, maar kook ze niet te lang mee, want dan wordt het bitter. Oké. Nou, Kijk, goed. als je die gedaan hebt, dan gaan we de asperges snijden voor het zoetzuur. Maar je wilde me nog even uitleggen wat die coulis was. Oh, sorry. Ja, maar Ja, dat is de ik hou asperge- jou in de gaten en jij mij. Ja, we moeten elkaar in de gaten houden, anders kom je nooit in de finale. Die oren zijn gespitst. Wat gaan we dadelijk doen? We gaan de asperges het zoetzuur versnijden. En van de rest die gaan we helemaal kapot koken. En gaan we met de staafmixer gaan we die pureren. Oké. En dan heb je een soort van asperge coulis.